koers is saka, dan mes je wan los ma e breiti. Maar hoe denk je boem even sang epsa? Waarschijnlijk, als er nou een voordeel, maar een nadeel ook toe. Kom begin aan nadeel. Te iba po 1000 euro, daarna 40.000 SRD daar in de buurt ibe kisite ibe gosering. Je sabi wan pisteng abe sa 40 serif, maar we horen tapa rond 40. So, dat want dat na 40.000 dati, ibe do inkopen, ibe do je torie. 40.000 SRD. Non a koers esaka, adoro non 33. Dat want taki a 40 euro dati, na sebi dusu je kies moro weinig. Je kies 33.000 no. Dus te je go do je inkopen no, je go do je business, want die prijzen zijn nog niet gedaald. En mi abatranga 40 de nou dalen. Want nooit meer gro 6 meer gro cominoship prijs dalen ete. Te de krende ne sakamoro. Dat want taki, you abi sebi dusu to kort voor de sansai be gwen doen nga at 1000 euro. Yesi? Yesi oh, nou een boembiki schade dat ik ba sebi dusu. A enigste voordeel sa sandis abi, na taki if je hebt SRD, you abi schuld voor pai in die valuta, en in go buy na euro of a US, dan ako saka, dan wan voorbeeld giwa 1000 euro, pe you pot kan de 42.000 SRD, dan no dan ongeveer 34.000 je potti, voor kafen a 1000 euro. Ako you goedkoper. Maar dati na if you ma fena money dati, te you ogo buy na if you ma feneng. En if you ma fene ook te voor ako sa de man e potti. Dat na vraag nou. Te akoes bekring, dan a net zo a abi wan voordeel na een nadeel. A voordeel na you sa ontvangen 1000 euro voor go serent SRD dat je breedte want je kies mooi money. Toch? Maar eigenlijk inaf breedte want sana san va koers egwe net zo de prijs egwe. Eigenlijk de prijs egwe liba koers refi. Maar dat bij de ja bij zorwan chinsani dat ten mensen je komt uit eerder dan was massa bij verdien SRD. Maar na trasi te you op een schuld en you abi SRD voor go bij a valuta dat lijkt no faisa kaso we weten dat je ongeveer 34.000 euro 34.000 dan ibe abif poti 42.000 voor café afia 1000 euro disi. Dus if hij dalen en amoni de fifeni bij en a de werkelijk tapa koers dat if bij dat je breed ja. Want te you go sera euro view na sowieso ako sa je de ma poti dat je kisi. Maar te you go bij dat nou drape afraak de non. Dape afraak de. En voor olanga akkoord disi Osaka. Na misleiden maar wat mislei unubaka. Of na daadwerkelijk de moment tegen tak stabiliteit is in de plaats. Wel, dat kon merken na koers. Maar dat kon merken ook toe naar de prijzen in de winkel. En ook toe alle de trassa zou bego. Doe in valuta. Met de maar berekenen de prijs kon lagi unu. Dus a 1000 euro, if je hebt een pay maar 1000 euro, je hebt een 1000 euro. Maar tegen een SRD, dat daadwerkelijk de man sorry tak a 1000 euro die in pay 33.000 vika veneng. Zo. Koluku is nou werkelijk de sandis na true.